Dag beste kijker. Vanochtend hing lokaal een beetje ochtendgrijs, wat nevel of een lokale mistbank. Nu, dat is ondertussen al lang verdwenen. Op vele plaatsen hebben we deze voormiddag al veel zon gekregen. Maar er zijn ook lage wolken, eerst vooral over het noordwesten van het land, en die schuiven ondertussen al wat meer op richting centrum van het land. De temperaturen zijn voorlopig nog aan de lage kant, maar geleidelijk aan geraken ze wel wat hoger. En geleidelijk aan, ja, vanuit die noordelijke hoek, krijgen we ook nog wel wat vochtige lucht waarin stapelwolken kunnen groeien de komende uren, de loop van de namiddag en avond. En daar kan misschien dan een bui uitvallen een lokale bui zeker niet overal. We blijven voorlopig nog een beetje aan de rand van die hoge druk zitten. En aan die rand daarvan loopt er voorlopig ook nog redelijk frisse lucht onze richting uit. Dus dat zet een beetje een rem op de temperaturen. Maar geleidelijk aan gaat die ook wel iets meer oostelijker worden. Tegen het weekend krijgen we dan temperaturen die boven 20 graden kunnen klimmen. En zowel zaterdag als zondag kunnen we genieten van een stralende zon. Nu, vandaag is die zon er zeker ook wel, maar geleidelijk aan is er ook wat meer concurrentie van de wolken En zeker over het oosten van het land kan dat lokaal ook wel in de loop van de namiddag of avond een bui geven. Op de rest van het land blijft het waarschijnlijk wel droog. Bij een temperatuur tot 16 of 17 graden. Bij een matige wind uit noordelijke hoek. En dan vanavond kan mogelijk nog een laatste lokale bui vallen. En daarna wordt het overal droog, krijgen we brede opklaringen en temperaturen tussen 6 en 11 graden. En die wind die gaat ook wat luwen. Voor morgen starten we met uh, redelijk veel zon. En later op de dag zijn er wat stapelwolken, maar het blijft overal droog. En we doen er een paar graden bij. Het gaat richting 19 graden op de meeste plaatsen. Misschien lokaal een 20 graden. En voor uh, overmorgen houden we die 19 graden. En ook dan droog weer met geregeld wat zon. In de loop van de dag wat onschuldige schapenwolkjes. En in het weekend ja, dan laten we die wolken achterwegen. Prachtig weer voor zaterdag en ook voor zondag, met temperaturen richting 20 graden en zelfs nog iets meer. Zeker op zondag richting 22 of zelfs 23 graden. Maandag komen er dan tijdelijk wat meer wolken op dagen, een temperatuur rond 19 graden. Maar vanaf dinsdag zijn we alweer voor vertrokken voor een periode met veel zon, af en toe wat wolken. Maar één ding is duidelijk. Vandaag kan er misschien lokaal nog een bijvallen. De rest van de week en ook begin volgende week blijft het overal droog. Tot later, dag.